Goedemorgen. Bij de eindbeoordeling van de test op donderdag 10 oktober. We hebben gekeken naar nummer 13, naar Reisa. Voor de wagen, laten we daarmee beginnen. In de stap, een takmatige stap met ruimte, zou er wat meer losgelatenheid kunnen tonen, vooral in het middenstuk. De draf, een goed achterbeen, komt goed tot dragen, maakt wel veel houding. Ook daarin mag ze zich nog net ietsje loslaten in het middenstuk. We zijn voor de wagen voor de volgende cijfers. De stap een 7, draf een 7,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7,5. Totale score 79 en als stuifpaard een 6. Onder het zadel hebben we de stap, takmatige stap gezien. Nog soms wel wat te gehaast en erg gespannen. Weinig ruimte. In draf wel veel activiteit en komt goed tot dragen. In de galopade had ze nog te veel snelheid nodig en heel veel spanning. En nog wat weinig sprong. En daarmee zijn we tot dezelfde volgende cijfers gekomen. Dus stap een 6, draf een 6,5, galop een 6, houding een 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6 en een totale score van 68. Dan hebben we gekeken naar nummer 23, Pina van Bunkarten. Voor de wagen blijft ze toch wel nog iets gespannen, nog wat strak. Nog stap is soms nog wat wisselend. In de draf wel een actief en vlijtig beeld. Met houding en afdruk, met het neusje zou nog wel wat meer eruit mogen. Dus ook daarin weer toch wat meer losgelatenheid. Onder het zadel zagen we wel de stap wat kort lang bleef en nog wat te strak in het bovenlijf. In de draf was er wat zoekerig aan de aanleiding en het achterbeen kwam wel onder en ook wel veel afdruk. In de galop wel ruimte en sprong, maar ook daar nog wat te strak en in de bovenlijn. En zou ze echt zichzelf nog wat meer los mogen laten. De volgende cijfers. Onder het zadel een stap 5,5, draf een 7, galop een 6, houding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6,5, totale score van 69. Aangespannen worden stappen 6, draf een 7, lichaamshouding een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impulsen 7 en totale score van 72. En als stuigpaard een 5,5. Dan gaan we nu verder met nummer 5 en nummer 17.
We hebben gekeken naar nummer 5, fascia fascia. Paard wat in de stap wel takmatig, maar nog wat meer ruimte zou mogen tonen. In de draf een wat snelle bewegingsafloop, zou wat meer opwaarts mogen bewegen. In de galop een wat korte gehaaste sprong. En met nog wat meer te veel snelheid. En dat zagen we ook voor de wagen terug. In de stap wel taktmatig. Maar mist daarin nog wel wat meer ruimte. In de draf een wat snelle bewegingsafloop. En zou ze wat meer uit de schouder mogen draven. We komen tot de volgende cijfers. Onder het zadel, de stappen 6,5, draffen 6,5, galoppen 6,5, houdingen 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impulsen 7, totale score van 72. Aangespannen voor de stappen 6,5, voor de draffen 6, houdingen 6, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 7, totale score van 69. En dan stuigpaard een 5. En dan hebben we gekeken naar nummer 17. Voor de wagen zou die wat actiever mogen en in de stap. Hij heeft wel een hele goede takt, maar nog wat traag van achteruit. Wel veel ruimte in de draf en veel balans. Dat zagen we ook terug onder het zadel. De stap had veel ruimte, een goede takt. De draf heeft veel afdruk en actief. En in de galop goed opwaartse sprong. Nog soms wat zoekerig in de balans. We komen tot de volgende cijfers. Onder het zadel een 7,5, draf een 7,5, galop 7,5, houdingen 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, totale score van 81. En de stap een 7 voor de aangespannen, de draf een 8, houdingen 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7, impulsen 7, totale score van 81. En als stuigpaard een 6. En dan gaan we nu kijken naar nummer 9.
We hebben gekeken naar nummer 9. Dat is Sietse van der Oever. Paard met een hele mooie zelfhouding. Draagt mooi bergop. In de stap wel tuigmatig, maar de missie toch iets ruimte. Aangespannen heb ik daar iets minder moeite mee. In de draf voldoende tak en ruimte. Heel mooi ritme daarin ook. En bergop. De galop, daar is hij wat gehaast. Daar zal hij wat meer sprong over hebben. Wat meer ruimte daarin ook. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Onder de zadel op de stap een 6. Draf 7,5. Galop 6,5. Liggend houding 7. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 7,5. Totaalscore van 74,5 punt. Dan aangespannen stap een 6,5, draf 7,5, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen een 7, impuls een 7, totaalscore van 77 punten. Dan stuifpaard een 6. Dan gaan we verder met nummer 6 en nummer 18.
We hebben gekeken naar nummer 6, riempje van de hormonen. In de stap, ja, zou ze nog wat mooier uit de schouder mogen, wat meer overstap. Blijft wat beperkt nog in die stap. En soms nog wat kwetsbaar, dat hebben we ook wel voor de wagen gezien, maar daar was ze nog wel wat takmatiger. De draf heel correct, meer lichaamsgebruik. Achterbeen wel actief onder, het voorbeen blijft misschien nog net iets te snel. In de galoppade is er wel sprong en balans, maar nog veel snelheid nodig. Hè, dus je mag daar meer tot dragen komen. Je mag nog iets meer gewicht opnemen op het achterbeen. We zijn tot volgende cijfers gekomen. Onder het zadel een 5,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor de houding, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de impuls, totale score van 71. Aangespannen, een 6 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 7 voor de houding, een 7 voor souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de impuls, totale score van 73,5 en een stuigpaard een 5. Dan hebben we gekeken naar nummer 18, Senna van Skikdan. Onder het zadel ja, zouden ze in de stap nog net wat actiever mogen en wat meer door het lichaam. De draf is wel krachtig, veel ritme, tact, maar mag nog meer tot dragen komen. En in de galoppade heeft ze wel aan allebei de kanten, zo links als rechtsom, een fijne sprong. En daarin zou ze ook nog wat meer ruimte mogen maken. Maar wel een goede galoppade. En voor de wagen zagen we daarin eigenlijk hetzelfde. Hè, dat ze nog net in de stap zodat ze nog wat meer ontspanning mogen tonen. En in de draf kwam ook daarin wel kracht. En dat we zagen dat ze met meer tempo wel veel ruimte maakten. De volgende cijfers, onder het zadel, de stap een 7, draf een 7, galop een 7,5, houding een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7,5, totale score van 78,5. Aangespannen, stap een 7, draf een 7, houding een 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, totale score van 78 en als stijgpaard een 6. En dan gaan we nu verder met nummer 3 en nummer 15.
Wij hebben gekeken naar nummer 3, Sarri van de Boekense Weide. Paard met voldoende houding. In de stap is er nog wat spanning, dan zou je iets meer ruimte mogen nemen, wat meer door het lichaam mogen stappen. We zijn ook nog wat wisselend in de aanleuning. Draf voldoende ruimte, maar het zou eigenlijk wat meer te dragen mogen komen. De galop heeft op de linkerhand iets minder moeite als op de rechterhand. Blijft wat strak in de bovenlijn daarin en zou wat meer bergop mogen galopperen. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Onder de zadel op de stap een 6, de draf een 6,5, galop 7, lichaamshouding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, een totaalscore van 72 punten. Dan aangespannen op de stap een 6, de draf 6,5, lichaamshouding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 71,5 punt. En dan stuifpaard een 5. Dan gaan we naar nummer 15. Dat is Cinneblanc. Paard met voldoende houding. De stap, voldoende tact en voldoende ruimte. Er zou wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. De draf is die wat snel in het voorbeen en zou die wat meer te dragen mogen komen. De klap ook wat snel, met name op de linkerhand. Ook daarin meer te dragen komen en graag wat meer bergop. Dus heeft ook nog wat moeite met balans. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Op de aangespannen, op de stap een 6,5. Nee, herstel. Onder de zadel, op de stap een 6,5. Draf 6,5. Galop 6,5. Lichaamshouding 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls een 7. Totaalscore van 72 punten. Dan aangespannen, stap een 7. Draf 6,5. Lichaamshouding 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 7. Totaalscore van 73,5 punt. Een stuifpaard van 5. Dan gaan we verder met nummer 1 en 22.
We hebben gekeken naar nummer 1, Sophie van de Elzerhof. Paard met een vlijtige, tachtmatige stap zou nog wat meer losgelaten mogen zijn in die stap. En ook wat meer schoudervrijheid mogen tonen. De draf, een goede vlijtige draf met afdruk en veel ritme. Voor het aangespannen, precies ook een mooi ritme, tachtmatig en veel afdruk. In de galopade, daar zou het achterbeen wat meer gewicht op mogen nemen. Blijft je soms nog wat strak in de bovenlijn. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Onder het zadel een 7 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 7 voor de galop, een 7,5 voor de houding, een 7 voor de souplesse, 7 voor het schakelen, 7,5 voor de impuls. Totale score van 79,5. Aangespannen voor de stap een 7, draf een 7,5, lichaamshouding een 8, souplesse een 7, schakelen 7, impuls een 7,5, totaal score van 81 en als stuigpaard een 6. Dan hebben we gekeken naar 22, naar Rix-Anna van den Oesterhoeven. En daar zagen we in de stap wel tachtmatig, maar zou ze nog wat meer ruimte mogen tonen. Het paard was nog wat gespannen. In de draf ook wel veel actie, maar nog net wat te loperig. Ook daarin wat meer te dragen. En in de galopade heeft ze wel een correcte galopade met sprong, maar ook daarin nog wat meer snelheid nodig en meer souplesse mogen tonen. We zijn tot volgende cijfers gekomen. Onder het zadel voor de stappen 6,5, draf een 6,5, galop een 7, houding een 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 73,5. Aangespannen voor de stappen 6,5, draf een 6,5, lichaamshouding 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 73,5 en als stuigpaard een 5. En dan gaan we nu kijken naar nummer 25 en nummer 26.
Wij hebben gekeken naar nummer 25, Pleun van de Brabantshof. Paard met een correcte houding. In de stap heeft hij moeite met, om zuiver te blijven. Is het allemaal wat afgepast. Blijft hij strak in de bovenlijn. De draf voldoende ruimte, maar zou hij iets meer tot dragen mogen komen, is nog wat gehaast beeld. De galop is niet wat snel in voorbeen. Op de rechterhand gaat het wel iets beter aan, maar dan mist hij nog wat balans. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Onder de zadel op de stap een 5,5, de draf een 7, galop 6,5, lichaamshouding 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 72 punten. Dan aangespannen, de stap 5,5, de draf een 7, lichaamshouding, balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 71,5 punten. Dan stuigbaar een 5,5. Dan nummer 26, Swelsje van de Pierzien. Paard met een mooie houding. En we zien ook dat hij aangespannen iets minder moeite met het werk heeft dan onder de zadel. Maar wel een heel mooi beeld. Ook in de stap voldoende tact en ruimte. Voorbeen zit hij mooi weg. De draf voldoende ruimte en activiteit. Mooi aan de schouder. Zou iets meer te dragen mogen komen misschien daarin. Maar in de galop voldoende sprong. Maar dan blijft hij wat strak in de bovenlijn en zit hij soms nog wat te zoeken naar balans. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Onder de zadel op de stap een 7,5, de draf 7, galop 6,5, lichaamshouding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, totaalscore van 74,5 punt. Dan aangespannen, de stap een 7,5, draf 7,5, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, totaalscore van 80 punten, dan stuifbaar een 7. Dan gaan we verder met nummer 10, onder de zadel.
Nou, we hebben gekeken naar nummer 10, Schonen van de Groene Steeg. Nou, paard wat mooie entree maakte met Ludo. En in de stap zien we ook een goed actief achterbeen met ruimte. Ja, heel taktmatig. In de draf heel correct. Een goed ondertredend achterbeen. Ook wel een mooi voorbeen. Zou nog misschien, als hij ietsje meer rust zou hebben, nog meer te dragen komen. Maar verder wel heel mooi ritmisch beeld. In de galop, ja, daar heeft ze nog wat snelheid nodig om te galopperen en om te dragen. En voor de wagen zagen we dat eigenlijk hetzelfde beeld ook wel weer terug. We zijn tot de volgende punten gekomen. Onder het zadel, de stappen 8, draffen 8, galoppen 6,5, lichaamshoudingen 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5, een totale score van 82. En aangespannen voor de stappen 8, draffen 7, lichaamshouding 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7, impulsen 7,5, totale score 82 en als tuigpaard een 6. En dan gaan we nu verder met nummer 12 en nummer 19.
12, Sophie T. van de Sissing. Paard met voldoende houding is er wel beter in geworden in de test. In de stap heeft hij voldoende ruimte intact. Zou iets meer buiging mogen hebben in de sprong misschien. Maar en iets actiever mogen stappen, maar de ruimte is wel voldoende. In de draf zou hij iets meer te dragen mogen komen met meer bergop. De galop is wat gehaast. Zou hij wat losser in de bovenlijn mogen zijn. Blijft hij strak daarin. Komt er wel onder. We hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel. De stap een 8. De draf een 6,5. Galop 6. Lichaamshouding en balans een 6,5. Souplesse 6. Schakelen 6,5. Impuls 7. Totaal scoren van 74 punten. Dan aangespannen. In de stap een 7,5. De draf een 6,5. Lichaamshouding en balans een 6,5. Souplesse 7. Schakelen 6,5. Impuls 7. Totaal scoren van 75,5 punt. En dan stuifpaard een 5,5. Dan gaan we naar nummer 19. Paard met voldoende houding. In de stap is hij nog wat wisselend. Heeft hij wel voldoende tact, maar door de spanning mist hij dan af en toe de ruimte nog wat. De draf is correct met voldoende zweefmoment en voldoende ritme en balans. De galop voldoende opwaarts, maar soms nog wat gehaast. Heeft hij nog wat snelheid nodig om in balans te blijven. We hebben de volgende cijfers gegeven. Onder de zadel de stap een 7, de draf een 7, galop 7, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, totaal scoren van 77 punten. Dan de stap 6,5, aangespannen, de draf een 7, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, totaal scoren van 76 punten. En dan stuifpaard een 6. Dan gaan we verder met onder het zadel nummer 2 en nummer 20.
We hebben gekeken naar nummer 2, Peeke Maaike. Paard dat in de stap voldoende tact heeft en voldoende ruimte. We hebben hem gedurende de test ook echt wel beter zien worden. In de draf, daar zou dat achterbeen wat meer tot dragen mogen komen en wat meer op mogen bewegen. En dat zien we ook wel in de galopade, zien we dat wel weer terug. En dat zagen we ook voor de wagen. Wel, de stap was voor de wagen wel tachtmatig, maar mist nog wat ruimte. En in de draf zagen we voor de wagen ook dat het nog een beetje te stuwend bleef, meer gewicht opnemen. De volgende cijfers hebben we gegeven voor de stap onder het zadel een 7, de draf een 6,5, galop een 6,5, lichaamshouding en balans een 6, souplesse 6,5, schakel 6,5, impuls een 7, totale score van 72. Voor de wagen in de stap een 6,5, draf een 6,5, houding en balans een 6, souplesse 6,5, schakel 6,5, impuls een 7, totale score van 71,5 en als stuitpaard een 5. En we hebben ook nog gekeken naar nummer 20, Silke van Dijkstra Staatje. Een paard wat wel in de stap voldoende tact en ruimte toont. In de draf zou ze nog wat mooier opwaarts mogen bewegen, het gewicht wat meer op mogen nemen, maar wel veel ritme heeft. In de galopade wel sprong, maar mag nog meer de berg op blijven bewegen. De volgende cijfers gegeven. Voor de onder het zadel, voor de stap een 7,5, voor de draf een 7, galop een 6,5, de lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, totale score van 76. Aangespannen, dan voor de stap een 7,5, voor de draf een 7, lichaamshouding een 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7,5, totale score van 80 en als stuigpaard een 6. Dan gaan we nu verder met nummer 24 en nummer 21.
Wij hebben gekeken naar nummer 21, Riks van Swiedepracht. Paard met wel voldoende houding. In de stap dan mist hij, heeft hij moeite met de takt, en mist hij de ruimte daarin. Zal wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. Mede door de spanning, denk ik. De draf is correct, maar het zou iets meer bergop mogen zijn. Wel houding, wat meer afdruk en bergop. De galop is wat wisselend. Je zou wat meer sprong mogen hebben. Het is wat neerwaarts. We zijn tot de volgende punten gekomen onder de zadel. Het stap 5,5. De draf een 6, galop 6,5. Wisselhouding 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 6,5. Totaalscore van 68,5 punt. Dan de aangespannen, de stap 5,5, draf 6, wisselhouding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, totaalscore van 68,5 punt. En dan stuifpaard van 5. Dan nummer 24. Paard met een hele mooie zelfhouding, veel balans, laat zich fijn bewerken. Is in de stap voldoende ruim en taktmatig. En ook voldoende activiteit. De draf heeft veel ritme. Aangespannen toont hij daar nog iets beter beeld als onder de zadel. Aangespannen wat meer bergop. De galop heeft voldoende ruimte en balans. En ook voldoende sprong. Ook daarin zou hij iets meer bergop mogen komen, maar wel een paard wat zich fijn laat bewerken. Onder de zadel de volgende cijfers. De stap 7,5, draf 6,5, galop 7, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, totaalscore van 77 punten. Dan aangespannen, de stap 7,5, draf 7,5, lichaamshouding 8, souplesse 8, schakelen 7,5, impuls 8, totaalscore van 85,5 punt. En als tuigpaard een 7. Dan gaan we verder met nummer 4 en nummer 11 onder het zadel.
hebben gekeken naar nummer 4, Renske C van de Weide Wormen. Een paard wat in een stap goed kijken wat wel tact heeft en bij een voldoende ontspanning. Dat hebben we de hele test gezien dat ze toch nog wat wisselend was soms, maar dat was meer te maken met de spanning. En vandaag zagen we dat ze wel die ruimte had. In de draf komt ze wel tot dragen, maar blijft soms nog wat strak in de bovenlijn. Wel veel kracht in de beweging, maar mag nog meer bergop bewegen. Dat zien we ook terug in de galopade. Ze maakt wel veel sprong, en maar houdt zich daarin nog wat te strak in de bovenlijn. En de volgende cijfers hebben we gegeven. Onder het zadel, de stappen 7, draffen 7, galoppen 7, lichaamshouding een 7, een souplesse 6,5, schakelen 7, impulsen 7,5, totale score van 77. En voor de wagen, een 7 voor de stap, 7,5 voor de draf, 7,5 voor de houding en balans, een 7 voor de souplesse, 7 voor het schakelen, 7,5 voor de impuls, een score van 80 en als stuigpaard een 5,5. Dan hebben we gekeken naar nummer 11. Paard wat taktmatig stapt, maar mist hier soms nog wat kracht in. Maakt daarentegen wel wat ruimte, maar dat zou nog wat meer mogen. In de draf beweegt ze lichtvoetig, goed de berg op met een fijn ritme. In de galopade zien we ook een goede galopade. Achterbeen treedt goed onderdoor. Soms misschien nog iets snelheid nodig, maar springt wel mooi de berg op. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Onder het zadel een 6,5 voor de stap, 7,5 voor de draf, 7,5 voor de galop, 7,5 voor de houding en balans, 7,5 voor de souplesse, 7 voor het schakelen, 7,5 voor de impuls, totale score van 80. Aangespannen een 6 voor de stap, 6,5 voor de draf, 6,5 voor de houding en balans, 6,5 voor de souplesse, 6 voor het schakelen, 7 voor de impuls, totale score van 71 en als stuigpaard een 5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 7 en naar nummer 14.
We hebben gekeken naar nummer 7. C'est la vie van de Pulpenhoeve. Paard met voldoende houding. Heeft in de stap ook voldoende tact en voldoende ruimte. Met de draf is het wat neerwaarts, het beeld wat neerwaarts, zou er wat meer te dragen mogen komen. Wel activiteit. De galop is wat gehaast. Ik zou er wat meer zweefmoment willen zien, maar en ook wat meer bergop. We hebben de volgende cijfers kunnen geven onder de zadel. De stap een 7,5, de draf 6,5, galop 6,5, lichtverhouding 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 74,5 punt. Dan aangespannen, de stap 7,5, draf 6,5, lichtverhouding 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, totaalscore van totaalscore van 77 punten. Dan gaan we naar nummer 14. Paard met voldoende houding. In de stap correct in de tact en ritme. Mist daarin wat ruimte, er is nog wat wisselend ook. Zouden we resoluter mogen doorstappen. De draf is correct, voldoende ruim. Dan zouden we meer ondertreden achterbeen willen zien. De galop is wat gehaast. De linkerhand heb ik er iets minder moeite mee, maar zou ook wat meer tot dragen mogen komen. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Onder de zadel de stap een 6, de draf een 6,5, galop 6, lichaamshouding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 70 punten. Aangespannen, de stap een 6,5. De draf 6,5, lichaamshouding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 73,5 punt en een stuifpaard van 5,5. Dan gaan we kijken naar de laatste groep, en dat is nummer 16, onder de zadel. Herstel, aangespannen.
We hebben gekeken naar nummer 16, Cycline B. Ja, paard wat natuurlijk al met veel power de baan binnenkwam. En dat hebben we ook gedurende de test zeker ook gezien voor de wagen. Paard wat in draf veel houding maakt, kracht en afdruk toont. Maar ook als ze sluit voor de wagen, dan zie je nog steeds dat het achterbeen mooi het gewicht op blijft nemen. In de stap, taktmatig, zou misschien nog iets meer mogen ontspannen voor meer ruimte. Maar nog steeds wel een goede stap. Dat zagen we onder het zadel ook terug. Onder het zadel zagen we alleen in de galopade dat ze nog wat te weinig gewicht opneemt en wat stuwend bleef bewegen. We zagen dus duidelijk wel een verschil tussen het onder het zadel en het aangespannen. En daarom is dit ook wel mooi dat het zo tot uiting kan komen. En we hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel voor de stap een 7, de draf een 7, galop een 6, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, een totale score van 73. Maar aangespannen, de stap een 7,5, de draf een 8, lichaamshouding en balans een 8,5, souplesse een 8, schakelen een 8, impuls een 8,5 en een totale score van 89. En dan stuitpaard een 7. Dan was dit de laatste combinatie. En we willen dan ook iedereen bedanken. Wilfred, Aukje, Lubbert, Jelle, Kenna, Ludo en Nicky. Voor het weer goed voorstellen van de paarden en het goed fijn getraind hebben. Bedankt de eigenaren dat de paarden beschikbaar waren. Tot de volgende keer.